Een hele goede morgen. Welkom bij een nieuwe Ups & Down. Wij zijn onderweg. Niels, waar ga jij heen? Met wie allemaal? Met Sam. Met Jan. Met Jordi. En met oma. Ja. En ik ga met oma naar mijn opa toe om te poetsen. Ja. Dus ja. Jullie zullen vast wel iets van Niels nog voorbij zien komen. Maar voor de rest zijn jullie bij mij. We zijn al heel even bezig hier. Ik ben nu een stuk vloer aan het schrobben. Ik heb dat stuk ook al gedaan. En dit stuk heb ik ook al gedaan. Dus ik doe nu hier dat stuk. En dan kan alles van de andere kant van de kamer naar deze kant van de kamer. Maar het is in ieder geval weer schoon. Ik heb ook alle muren afgedaan. Ja, dit huis is gewoon heel oud. Heel oud, oud. En... mijn opa en oma hebben gewoon niet de puff meer nog om te behangen. En heeft het nog wel zin om echt hier heel veel moeite in het huis te stoppen? Volgens mijn opa niet. Dus dan gaat hij het ook niet doen. Dus dat is prima. We hebben het allemaal in ieder geval afgedaan. Dus het is schoon. Zeg maar dat. Mijn moeder is in de slaapkamer bezig. Ik ben hier in de woonkamer bezig. Zodat we allebei gewoon goed aan de gang kunnen. En ja, Niels die is... met de kinderen aan het spelen. En voor de mensen die denken, nou, ik kan je vertellen, dit is gewoon een hele oude boerderij. Toch, mam? Dit is een oude boerderij, hè? Ik ga niet de buitenkant laten zien, want ik vind het niet nodig om dat op YouTube te zetten. Maar dit is een oude boerderij. Een oudere boerderij. En mijn opa heeft gewoon, die kan daar gewoon niet veel meer aan veranderen. Want dan moet er een hele hoop gebroken worden. En daar is mijn opa gewoon te oud voor. Straks als wij daar geschropt hebben. Of we hebben daar geschropt. Maar als daar droog is. En alles staat weer op zijn plek. En is weer netjes. Gaan we nog even met stofzuiger aan het wel overal doorheen. En is de woonkamer af. Maar we gaan daar eerst even eten. Maar eerst ga ik mijn moeder nog even helpen.
heeft een buts gemaakt. Daarover later meer. Maar nu gaan we eerst gewoon naar de Action. Ik moet eventjes wat halen voor mijn moeder. En dan gaan we naar de McDonald's, gaan we eten. Want het is inmiddels al bijna 6 uur. Inmiddels zijn we weer onderweg naar huis. En Jordi die heeft er zin in. Die zit met zijn voet. Ja, ik weet niet wat hij ermee aan het doen is. Maar hij zit goed omhoog tegen het raam aan. Ah ja, hè. We zijn er weer bijna thuis. En Sam die is bij mijn ouders. Die slaapt daar tot woensdag. Het is vandaag maandag, dus 2 nachtjes. En dan komt hij weer naar huis. En dan is papa jarig. Dus dat. Wat zei je? Het zei dan was een dagje wel. Ja, was het een dagje wel. Het was vol spanning. Ik wou daar dadelijk uitleg over geven als we thuis zijn. Ik breek even in. Ik ben dit aan het editen. Dus dit is Mandy uit de toekomst. Oeh. Ja, met hetzelfde pyjama aan trouwens, by the way. We hebben niet uitgelegd wat er precies gebeurd is met Liam's oog. Ik ga het jullie even heel simpel en snel uitleggen. Bij de Wangrooische Bergen is Liam de hoek omgerend. Dus hij is net uit het zicht van Niels gegaan. Maar wat we ervan konden maken, wat hij heeft proberen uit te leggen, is dat hij uitgegleden is en toen tegen de muur aangekletst is. Dus dat is waarschijnlijk wat er gebeurd is. Dat is wat we van hem konden opmaken. Want hij zei boem, muur. Dus ja, en dat hij gevallen was. Dus waarschijnlijk is het zoiets gebeurd. Dus ja, dit is wat er waarschijnlijk gebeurd is. En bij de Wangrooische Bergen hebben ze het super opgelost. Als eerste hebben ze gevraagd of dat hij een slushpuppy wou. Dat wou hij wel. Toen hij eenmaal aan die slushpuppy bezig was, toen is die man rustig gaan kijken. En toen concludeerden ze dat het gelijk moest worden. En dat mijn vader even de huisarts op moest bellen. Dus dat is allemaal geregeld. Mijn vader is samen met Niels en de kinderen naar de huisarts gegaan. En daar is het geplakt. En toen zijn ze naar mijn opa gekomen. Een hele goede morgen. Ik ben een beetje brak van gisteren, van het harde werken. En Liam ook zo te zien. Bij Liam zie je het, ik voel het. Hij doet ondertussen een beetje zichzelf inspecteren. Hij ziet er wel heel netjes uit, toch? We doen de pleister vervangen iedere keer. Nee, laten zitten. Oh no! Auw! Ja, auw hè? Je hebt auw. Niet doen. Papa. Dus, ja, en Sam die heeft het leuk bij oma. Alleen Liam mist Sam een beetje. Zit je nou scheten te laten? Zit gewoon een dikke vet scheten te laten bovenop me. Jongen. Echt? Stinkt het? Maar in ieder geval, hij heeft er wel last van. En dat is te begrijpen. Net zoals je ziet, het is niet een beetje wat je ziet. We hebben wel een paar keer zetpilmouw gegeven. Ja. En Niels gaat dadelijk eventjes met hem naar de speeltuin toe. Gewoon even op het gemakje spelen. En Jordi blijft dan bij mij. Papa bedenkt heel veel, maar mama bedenkt ook wel eens dingetjes. Dus we gaan nu op pad om dat te realiseren. Ik wil namelijk het keukentje even van de kinderen tijdelijk naar boven hebben. En ik wil daar iets anders voor in de plaats hebben. En dat gaan we nu eventjes halen. Dat. Ja, hoe is het met je hoofd? En ik heb zitten speuren naar kastjes enzovoorts. En ik kom toch echt bij de IKEA uit. Dus daarvoor moeten we naar Eindhoven. Maar nee, we gaan niet naar de PSV fanstore. Want dat kost mij al genoeg geld. Die hebben we al gehad. Ja, die hebben we al gehad. Die gaan we niet meer doen. Volgend jaar is weer een nieuw uitje. Volgend jaar? Echt niet? 2 jaar, ja. Over 2 jaar. Over 2 jaar wil ik er wel eens over denken. Of ja, dat kan. Pas. Als ik er behoefte aan heb om dat te doen. Kunnen we gelijk naar de fandag gaan.
We gaan helemaal niks naar die Vendag mee, scheidvoetbal. Nee, voetbal maak je mij niet warm voor. Nee, absoluut niet. Maar goed, we gaan in ieder geval op pad naar Eindhoven, naar de IKEA, om dat kastje te halen. De kindjes liggen op bed. We hebben ze ook even gedoucht. Wij gaan even eten. Ik heb een broodje gemaakt met biefstuk en dat soort dingen allemaal. We gaan dadelijk even aan ons projectje beginnen. Niels heeft hem al opgezet. Maar dan gaan we daar even mee beginnen. Maar nu eerst even eten. Oh, en we hebben niet heel veel gedaan. We hebben voornamelijk op de bank gehangen en buiten gezeten enzovoort. Een hele goede morgen. Ik heb gisteren niet meer gevlogd. Ik had gewoon geen puff. En dat is niet omdat ik niet wil vloggen, maar gewoon de puff had ik niet. Zo thuis met Niels en de kinderen. Het is gewoon druk. Druk. Ook al is Sim weg, het is gewoon druk. Maar ik heb gisteravond wel iets anders gedaan. Ik heb hier deze kast neergezet. De koelkast kan gewoon nog steeds open. Ik kan gewoon alles daar doen. Alles wat ik wil, alles wat ik moet. Het keukentje hebben we even boven gezet. Want ja, daar spelen ze momenteel niet mee. Liam is wel boos dat die keuken nu weg is. Hoor. Dat is heel boos om. Maar dat is gewoon even wennen voor hem. En anders halen we hem naar beneden en zetten we hem onder de tv neer. Maar ik kwam gewoon ruimte in de keuken tekort. Met bepaalde dingen, waardoor mijn keuken gewoon een rommel is. Dus ik zei ook tegen Niels, ik moet hier gewoon wat mee. Ik zeg, ik word helemaal gek. Dus ja, dat hebben we gedaan. Dus daar staat dus het, dat was mijn projectje. De boeken staan erin voor de kinderen. Een aantal dingen die ik zeg maar qua ruimte miste, heb ik daarin geplaatst. Laat ik allemaal laten zien. Maar ja, dat is wat we gisteren nog gedaan hebben. En ik heb hier gestoffen geteld en hele chipshooi. Want vandaag krijg ik bezoek. Mijn ouders komen en die komen ook gelijk Sam terugbrengen met mijn opa. Mijn opa komt vandaag ook. En de moeder van Niels. Niels die moet straks even ophalen als hij met Liam bij de oogarts is geweest. En nee, dat heeft niks hiermee te maken. Dat was al een afspraak die al stond. Dus we gaan kijken hoe en wat. Hoe dat het, zeg maar, hè. Dan kunnen we ook gelijk kijken hoe dat geneest en zo. Helemaal prima. Maar dat heeft een reden dat iedereen komt vandaag. Want deze vent is vandaag 37 jaar geworden. Yes, Niels die was even een t-shirt halen voor Liam. Want we gaan dadelijk eventjes wat boodschappen halen voor vandaag. Want we doen barbecuen met iedereen. Liam is vandaag niet in zijn hummetje. Liam is niet happy de peppy. Is mama schuld, ja. Ja, omdat mama de keuken weg heeft gehaald. Shit happens. Moet hij maar aan wennen. Een goede avond. Het bezoek is inmiddels weg. Jager Job die zit lekker op de bank. Liam die lag al op bed, maar die kon gewoon niet slapen vanwege de alle drukte. Dus Liam ligt nu lekker bij papa. Hij gaat lekker chipje eten. Hé Liam? Hop. Lekker happen. Papa finger, papa finger. Where are you? Pipika. Where are you? Papa finger, papa finger. Where are you? Here I am, here I am. How do you do? Er komt een muisje uit je lopen en die is in je nekkiegroep. Liam die is vandaag ook naar de oogarts geweest. En dat is allemaal gewoon prima. Hij doet het gewoon goed. Hetzelfde als de vorige keer, dus er zit geen verslechtering in. Dus dat is helemaal prima. Mijn ouders zijn alweer weg. Of ja, alweer weg. We hebben gebarbecued enzovoorts. Dus we hebben gewoon gezellig gezeten enzovoorts. De moeder van Niels, die was er ook. Die wordt in eerste instantie weggebracht door mijn ouders.
En dan gaan ze mijn opa wegbrengen en dan gaan ze zelf naar huis. En was gewoon gezellig. En morgen hebben we weer een leuke dag op de planning staan. Ik heb vandaag niet veel gefilmd, want ik wil dan gewoon in het moment zijn, zeg maar. Dus allemaal druk. Maar het komt goed. Een hele goede morgen. Niels zegt altijd tegen mij, die kinderen die zijn niet zo druk. Die kinderen doen dit niet, die kinderen doen dat niet. Hij is nu zelf gevlucht, hè? Daar ligt hij. Daar. Hij is zelf gevlucht. Ja. Ja, want de kinderen waren aan het schreeuwen en de kinderen waren lastig, enzovoort. Dus hij heeft de kinderen allemaal een tablet gegeven. Ja, Niels die heeft de kinderen een tablet gegeven. Ja, allemaal. Om 9:15 morgens. Meneer zegt altijd, ze hebben geen tablets morgens nodig. Nee, die hebben dat echt niet nodig. Nee. Want het zijn zo'n lieve kinderen en die zijn niet lastig en ze kunnen gewoon spelen. Nou, week 2 van de vakantie. En Niels die heeft voor de tijd van 9:30 al een tablet aan die kinderen gegeven. Ja. Dus, ik weet niet, meneertje. Buiten spelen, hè? Is Tietjewa klaar? Dag Tietjewa. Dag Tietjewa. Zo, bezoek is voorbij. Het is inmiddels 10:45. We hebben van alles gedaan. Maar ik kon niet echt heel veel vloggen en er zit een reden achter. Inge heeft elk jaar een vakantiekind en die mag gewoon niet op film. Dus ik heb mij gewoon voorgenomen om niet te filmen aan wat ik wel heb gefilmd, zoals in het zwembad. Daar waren Emiel en Niels gewoon met mijn kinderen bezig. En daar was die jongen niet op te zien. Hele leuke jongen. Jongen is 14 jaar. Komt al jaren bij Inge en Emiel op vakantie. En die mag gewoon niet op foto of wat dan ook op YouTube of zo. En ik ga niet tegen dat kind zeggen, ga eens aan de kant, want ik wil filmen. Zo werkt het niet. Het kind heeft hartstikke leuk gehad. Heeft heel veel plezier gehad. En is lekker verwend. En alle kinderen van Inge hebben het leuk gehad. En ook die jongen hoort daarbij. Mijn kinderen hebben het ook leuk gehad. We zijn ook naar de stad geweest. Mm-hmm. IJsje gehaald. Bubble tea gehaald. En nu gaan we even opruimen. En dingen doen. Want ik zal ze laten zien wat voor een bende mijn huis nu is. Dit is een dag... mijn huis vol hebben. Dus dat. En dan ga ik nu even mee aan de slag. Want morgen heb ik ook weer kinderen die over de grond heen kruipen hier. Dus daar gaan we mee even mee aan de slag. Dus bij deze ga ik deze ups en down ook afsluiten. Bedankt voor het kijken en tot de volgende.